Wat voorrang had is het eten en de studie van de baan. Maar verder bleef er dan, nou, we gaan net op vakantie. En ik al een aantal jaren net. Maar dat hindert niks, hebben we er wel voor hoor. Maar ja, het is wel al hier wat we omgaan, dus ik moet er wel even om denken. Ik geniet van het leven. Ja, na 43 jaar werken geniet ik van het leven. Dus. En Jo, heb je nog sparren? Wat is genoeg? Ja, ik heb genoeg op de bank om het zo maar eens te zeggen. 3 kleine kinderen, dan kost het meer geld dan dat je in de maand binnenkrijgt. De sparen zit er niet in. Sparen zit er op het moment niet in, nee. En we hebben zinnen hierop. Een krant bijvoorbeeld. Ik weet geen krant meer. Nou, ik heb eens een jaar lang geen kleding gekocht, bijvoorbeeld. Gewoon om heel bewust niks meer te verspillen. Zo. Heel ik een buffer? Ja, best wel, ja. Ja, want als er iets stikken gaat, of we een oude auto hebben, of naar je wasmachine of zo, dan is daar wel geld voor, ja. Gelukkig wel.